Friesland gevoel gaat vooral over... Het is lang, blond, stevig. En het heeft vaak een rood met wit geruit blouseje aan. En het verkoopt kinderspeelgoed. Kinderspeelgoed, Tinkerbell. In Amsterdam, Spiegelgracht. Ja. Hartstikke leuk. Meneer Braaksma moeten we naar vragen. Ja. En nu? En u wordt heel goed geholpen door de gekwalificeerd goed personeel, getalenteerd. Ja. Zoals bijvoorbeeld hiervoor. Ja. Gaat u naar de website www.Tinkerbell Toys, dan vindt u een website waarvan u zegt, hé, dat is net even anders dan bij anderen allemaal. Dat is leuk, dat komt nog terug, dan ga ik eens een cadeautje bestellen. Ja. Oké, ook voor uw nichtjes in Canada. Ja. Nou, koeien! Ja, hoi! Hoi! Kształty nowy toast znieść, zarodzi świętą rzecz. No i teściowych rzecz, rodzina to jest siła.